Edwin en Elisabeth van der Werf zitten met de handen in het hier. De eigenaars van restaurant Lauwersland in Oudwoud en Lietse Lauwers in Dokkum kunnen het financieel net meer omkrijgen. Wij hebben eigenlijk zo'n de eerste lockdown hebben wij het heel moeilijk gekregen. Wij draaien protten op buffetten, mijn prottenmeesken. En dat is eigenlijk na de eerste lockdown is dat helemaal stil komen te lezen. Wij begonnen eigenlijk weer een beetje bij te komen. Maar ja, in september draaiden we eigenlijk dat we zeiden van we kunnen een goede kant voor, we hebben een beetje op. En toen kwam oktober. En toen weer het eigenlijk voor u wel een beetje dat we dachten van en nu dan? Wat maken we er nu van? Wij doen van tonge onder mijn snijn door wij de afhaal. Protanimo is daarvoor. Alleen in verhouding bij die normale omzet, dat helpt nou dat eerst 10% van die normale omzet. We smieten eigenlijk iedere maand smieten we een hele protte yield achteraan. Ja, en eigenlijk dat is gewoon nou op. We doen er alles om. We doen de afhaal. We hebben 300 kilo stoofparren hebben skield en beziekje te verkopen. In Dokkum hebben we nou snertverkoop. Daarnaast hebben we nog pakketjes erbij. We doen alles, maar er komt gewoon net genoeg binnen ten opzichte van wat we jouwen. Laatste redmogelijkheid is van we hebben gewoon een noodkredingen van red us, help us, doneer om ons in lippen te houden. Wij binnen VOF. VOF wil eigenlijk zeggen dat is privé aansprakelijk best. Dus op het moment dat wij fiet gaan, dan gaat alles fiet. Dan gaan we persoonlijk ook fiet. Dus dan is het van hero tot zero. We hebben in IET een prachtig mooi bedrijf opgebouwd met een hele mooie gastenkring. En in één keer is niks meer. Dus daar komt het op del. Wij hopen dat wij door deze actie dat wij van je wezen kunnen blijven. En ik voor onze meewerkers. We hebben 4 verste meewerkers. Ik bedoel, daar hing het een familie om vast. En daar staan wij ik voor. En we het zelf wat minder dat zij het goed horen. Maar het houdt een keer op. Bij deze willen wij heel graag een oproep doen. Lieve gasten van Lauwersland, blijf afhalen, blijf stoofpeertjes kopen, pakketten kopen. Maar als u ons wilt steunen, dan kunt u ook een donatie doen en heel graag. En de informatie ervan staat op social media, op onze social media en op onze website. En we hopen op uw steun om restaurant Lauwersland uit de brand te helpen. Ja, wij hopen dat we er voor onze meewerkers en voor de komende tijd nog steeds wijzen kunnen.